Goeien, welkom bij Boppenslag. Buiten is het missois. Vannacht wordt het misschien wel min tredje. Je begrijpt het, we hebben de koorts te pakken. Dit verslijnde programma zit in het raam van de Alversterrentocht. We kunnen vandaag helaas geen uitspraak doen over een datum of over een kanspercentage, hoe ver het is. Ik kan u verzekeren dat we met z'n allen keihard werken om die route te optimaliseren. Ja, dat wie van de morgen de passenconferentie met de voorzitter van de Frieske Alversterren wie bewieling. Bij mij aan tafel oud-marathonrieder Peter de Vries. Ja, Peter, de rayon had naar bij elkaar west. Hoe zit het nou bij jou? Want het wordt nou echt serieus. Ja, ik hier van mezelf net toch nou in gestapt ben dat het nog weer zoveel kriebels losmaatje zo, maar ik wil heel eerlijk zeggen. Maar toen ik van de morgen dat live volgen had, dan komt er iets los en de telefoon begint links en rechts wat te rinkelen. En, Het kriebelt. Het kriebelt echt. Zonder enige oerdrouwen wordt erbij te voegen, het is gewoon spannend. Ja, zeker. De marathonrieders, waaronder de verslijnde BAM-ploeg, met deze camera, die winnen van de midje in hielpunt voor het Fries kampioenschap marathon. Maar ik zei, praten ijs maar over één ding, de tocht. De meesten hier, die kunnen eigenlijk maar over één ding praten. Ja, het is wel even een FK, maar die hele grote wedstrijd leek het toch heel dichterbij te komen. Ja, wij houden natuurlijk allemaal in de gaten. Maar ja, je hoort je hebt positief en wat minder positief natuurlijk. Want ik hoor wel dat sommige stukken er nog niet zo goed bij liggen. Dus ja, hier had Anema ons trainer, die is nou zelf wel even polshoogte aan het nemen. Ook bij de Luts en dergelijke, wat toch niet zo goed is. Dus ja, we zijn allemaal natuurlijk een beetje zenuwachtig. Maar eerst vandaag even om de Friese titel. Hè. Maar hou er een beetje rekening mee dat misschien deze week de tocht komt? Ja, natuurlijk, we houden er altijd rekening mee. Kijk, je moet er gewoon, als je komt, moet je er klaar voor wezen. Dus ja, we houden er zeker rekening mee. Maar ja, het is toch nog, er moet nog eerst wel wat gebeuren. Dat leeft wel, maar eerst deze wedstrijd. En dan gaan we in Nederlands kampioenschap. En dan zien we dan heel eens verder hoe het zit. Gewoon voor wedstrijd en wedstrijd gaan we. En dan, ja, dan zien we zelf wat het programma zit. Zou het in die visie mogelijk wezen dat hij deze week nog uitskreun wordt? Deze week wel krap. Ja, ik weet net, had ik net verstand van. Hè. Ik ben mijn broekie. De oude wie ze heen hadden vol meer verstand van alweer. Dus ja, daar lust ik wel naar. En ja, of het nou in deze week is of weer in de volgende week, dat maakt hem ook net zo vol uit. Stel nou dat hij van een week nog uitskreun wordt. Ben je er dan klaar voor? Ja, ik denk als marathonrieder dat er altijd klaar voor wezen moet. Dus ja, ik denk dat we er wel klaar voor zijn. Ja. Ja, we hadden er toch ook wel een beetje rekening mee. Het moet nog wel heel wat gebeuren, wat ze van de morgen zijn op de persconferentie. Maar ja, het begin is goed. En ja, we moeten er serieus rekening mee houden. Dus ja, wij nemen eens maatregelen. Nou, het is echt druk, hè? Want je wordt een FK, wij zien een NK. Nou, hij zelf vrij maar uitskreun worden. Ja, zeker. Dus, en dit weer mooie wedstrijden om ja, een beetje erin te komen. En ja, een mooi weekend, dacht ik. Nog als je wordt even inspectie pleegt op stukjes Alversterrenroute. Wat zijn die bevindingen? Nou, de Noord, dat wie ik heel optimistisch. Daar heb ik juist eigenlijk een heel groot stuk van jongen en ik een stuk rieden. En nou ja, je wordt hier de Zuid. Ik hier nog van hier nog even naar je Haasta, hoe de bal zit. Maar nou, ik ben wel een stuk voorzichtiger hier om het Zuid heen. Er laat vol mijn snie op. En ja, de baan is direct nog net terug op een hele grote plakken. Dus nou, het nog wel even tijd nodig. Ja, de reacties van de BAM-ploeg en de coach Jillet Anema, Peter. Het is een druk programma eigenlijk hè, voor de marathonrieders. Maar had Arjen Stoetinga gelijk, als marathonrieder ben je altijd een kleer voor de Alversterrentocht? Hij zei, je moet eigenlijk altijd kleer wezen. Je bent net altijd kleer. En dat is het aparte van een Alversterren hier in Nederland. Zo in het buitenland krijgt hij daar hier de weekend van tevoren en dan 5, 6 uur een trainingsrondjes maken op een racefiets. Ja, als nou krijgt een griepgehand heeft 2 weken geleden en dan ben je wat bij de pinken nou en hij komt, nou, dan ben je er net kleer voor. Dus dat kan je ook nooit helemaal uitdokteren. Hij heeft wel gelijk dat je in principe conditioneel zwaar moet dat je Safir bent en dat je hem aankennen. Ja, maar het is ook een heel sfeer programma eigenlijk hè, deze dagen. Joert weer een FK, morgen een klassieker programma, Waadje weer het NK. Ja, nou, die jongens moeten nou wel keuzes maken. En zeker maar een goede coach, die moet eigenlijk de keuze voor hun maken. Want een marathonrieder wil altijd. Dus die moet nou gewoon remmen worden. En de prioriteit voor die jongens lijkt nou natuurlijk op Waadje in Emmen het NK. Morgen zien scheelt maar nog een klassieker. Nou, daar zal denk ik niet van de A's aan de start verschijnen. En je wordt de Fries kampioenschap, nou ja, alle lof voor de jongens van de BAM dat ze daar toch rieden hebben.
Ja, daar aan zijn de beelden ik van het FK Van Zels in Hielpen. Daar is nog even het wachtje op. Wij gaan eerst via het NK Allround. Want Marit Leenstra van Wiekel liet het wereldkampioenschap Allround in Moskou zitten als er een overstedentocht komt. Snijn waard Leenstra voor de tweede keer op Riege Nederlands Allround kampioen. En hiermee had de Wiekelse ook een ticket te pakken voor deelname aan het WK in Moskou over 2 weken. Marit Leenstra liet er dit weekend geen twijfel over bestingen wat de sterkste is op dit NK. De Wiekelse wint zowel de 400 als de 1500 meter. We tweede op de 3 kilometer en had dan op de afsluitende afstand een vastsprong van maar liefst zo'n seconden op de nummer 2, Linda de Vries. De Vries wint de 5 kilometer in zo'n 14.06. Leenstra komt er om 4 seconden letter uit de streek. Daarmee eindigt zij als 6e op deze afstand. Maar dat is meer als genoeg voor de Nederlandse titel en deelname aan het WK in Moskou. Maar wat nou als het WK tegelijk is met de overstedentocht? De Elfstedentocht is een stuk mooier dan alle andere wedstrijden bij elkaar. Dus ja, het is toch wel iets speciaals. Ja, dus stel je voor dat de overstedentocht als een tegelijk is met het WK Allround, dan is er misschien wel de kans dat Leenstra zegt van nou trainer, ik blijf lekker in Friesland. Nou, volgens mij is er dan sowieso geen keep die naar het WK Allround shot. Ja, nee, de Elfstedentocht is wel iets heel speciaals. In het skaat van Leenstra riet Antoinette de Jong van Rottum. Zij is mijn sectionier de jongste deelnemer en maakt haar debuut op dit NK. Nevens haar trainer, Erik Bouwman, had het jonge talent een grote toekomst. Ja, fysiek kan ze natuurlijk nog sterker en sterker worden. En ook technisch blijven er heel veel punten. Maar als je ziet wat ze nu laat zien als allroundster, ja, dan is het een gouden toekomst. In 2010 en 2011 werd Antoinette de Jong Nederlands kampioene bij de C- en B-junioren. Op dit NK zit de Jong na 3 afstand 10e in het algemeen klassement en had haar daarmee kwalificeren voor de 5 kilometer. En het is voor het eerst dat ze deze afstand rieden mooi. En dus noteren wij voor Antoinette de Jong een nieuw PR van zo'n 32,91. Het is wel tof, een half rondje, dus dat is wel echt, ja, wil een beetje vol. Hè? Maar ja, het is heel leuk als je daarna is gewoon een goed gevoel en is gewoon, ja, lekker. Nou, hoe pak je dat aan, zo'n 5 kilometer voor het eerst? Nou, ik doe gewoon even lekker de slag pakken. En, ja, en dan probeer je er op verder te gaan. En het laatste rondje nog even versnellen. Eind februari dan reizigt het Antoinette de Jong naar Japan voor het WK junioren. Doelstelling? Een podiumplak. Ja, Peter, is dit een beetje het grote dilemma van de lange baanrieders. Want Marit Leenstra zei dus nou ook al, ja, een WK allround is er eigenlijk alle jaren. Een overstedentocht is volle speciale. Ik wil eigenlijk in Friesland blijven. Begrijp je dat? Nou, dat begreep ik zeker. Dan moet je daar wel een kanttekening bij zetten dat bepaalde deelnemers aan het WK van zichzelf ik weten. Dat zei ik eerlijk, ik word toch geen wereldkampioen. Dan zou ze de oversteden ik net winnen. Maar ja, een deelname daaraan op deze leeftijd is misschien eenmalig. En ik weet van mijn hart toen hij 18 was dat ze zeiden van je koopt domme net mij. Goed old Jeen van den Berg had dat toen in hem zijn. Hij zei ik heb 20 jaar speed had ik het mij die in heb, want toen kwam er in 84 pas weer. Dan weet ik net of de jeugd van Noda zou denken, maar dat kan wel de consequentie zijn dat je nou dus een shit let en dat je misschien nooit meer door. Nee, zij zou dus direct van waarschijnlijk toch geen wereldkampioen. Dat leidt oors bij Sven Kramer, die kist ook heel goed. Sven had wel zijn van ik jou de prioriteit aan het WK, maar mocht eventueel de oversteden toch nooit nog komen, nooit weekend van 18 februari, dan riet ik sowieso wel de overstedentocht. Ja, maar dan wel als wedstrijdrieder. Hij wil net als toerrieder. Nee, maar dat is ik niks voor Sven. Hij maakt dat wilde ik echt maar doen. En ik denk dat Sven no geen kans hebben zoals hij mij doet voor een eerste plek net. Nee? Dat is toch een hele oren tak van sport eigenlijk? Ja, absoluut wel. En dat weet hij zelf ook wel. Maar hij heeft wel de capaciteit om hem te winnen. Altijd zich dat op daar hier op de juiste manier. Maar hij zoekt gek wijze, denk ik, om nou een WK shit te laten. Voor de Alversteden vind ik persoonlijk. Ik mag zien historie van de blessure. Ja, precies, want die blessure is het wel verstandig om 1200 kilometer te rijden, maar in de achterholen dat je krijgt hersteld binnen van een zware blessure. Ja, nou, ik denk dat het als hij zichzelf rucht in de eigen shot, dat het weet dat het net verstandig is. Als er het doet. Maar ik denk wel dat er het doet. Als de Alversteden naar de WK komt, dan moet ik meer afvergissen en dan staat hij. Ja. Ja. En er zijn heel iets meer lange baanrieders die daar graag de oversteden tot rijden willen. Want van de morgen hebben we ook Erben Wennemars en Mark Tuitert. Die hebben een stuk rijden van Snits naar de Zwetterta, naar Ljouwert. Om gewoon het stik te verkennen wat ze dan, als die komt, eventueel in het donker oorlezen moeten. Ja, het is de beleving natuurlijk voor die jongens ik. En ik weet van die Kramer die van de morgen in België dat ze tussen Ljouwert en Snits verkennen worden. En de Tuitert inderdaad en Wennemars maar hun ploeg maar zoeken.
En ja, die jongens die ben zo enthousiast. Zelfs Wennema's had er een financieel interessante downhill van een bekend drankjesmerk vrouw zijn. Omdat hij bang is voor een blessure. Dus die ben helemaal gefocust op een wedstrijd. Ja, nou, we gaan terug eerst naar het FK, want de beelden die binnen het Friese kampioenschap marathon. De eerste grote wedstrijd op de Tour is in Friesland. Het waard van een beetje rieden op een prachtige baan op IJsselmar bij Hielpen. Maar onder oren dus de volsloine bamploeg. Op de IJsselmar bij Hielpen staan uiteindelijk 28 maalje op het ijs voor de marathon om de Friese titel. 1 uur en 5 ronden. De rondjes binnen 1400 meter en de grote favorieten komen vanzelfs uit de bamploeg. Bob de Vries, Jorrit Bergsma, Arjan Stroetinga en Willem Hut. En die man die zullen ik van het begin gewoon het peloton onvieren. Het is mooi ijs, de omstandigheden binnen ijs ideaal en er wordt verschorende hut rijden. En dus tinnet het peloton aardig hut uit. Ja, de grote vraag is vanzelfs, waar kan hier boppendruwen komen? Waar kan de bamploeg aan? De broeders Nauta hier al een strijdplan betocht. Zij wonen in elk geval meidwaan om de prijzen. Maar de eerste, dat ben alle man in het green van het BAM tenue. En die ploeg, daarin zit ik Bob de Vries. Op de Wijze Zee, op de alternatieve moest hij jelwijs hekje. En ek nou is hij binnen jaloeren al van het ijs. Wat is er aan de hand? Ja, dat was niet de bedoeling. Ik ben wel geblesseerd aan mijn knie en een beetje door een overbelaste pees is het eigenlijk. En nou ja, de laatste week allemaal 100 en 200 kilometer wedstrijden, dat wordt eigenlijk steeds wat erger. En ik dacht dat het eigenlijk de goede kant op ging, maar het speelde toch weer op. Dus ja, toen heb ik me besloten om te stoppen. Linker knibbel. Ja. Ja, dus, het komt alles slecht, maar we hadden een natuurreis, komt er helemaal slecht uit natuurlijk. Dus ik hoop nog dat het een beetje de goede kant op wil, want zo gaat schaatsen niet zo geweldig. Had je hem niet uit willen rijden? Nou, nee, daar geef ik op dit moment even niet zoveel om. Ik heb net een grote vierkamp gereden en het is nu voor mij een zaak om 2 weken niet te gek te doen. En gewoon weer fit aan de start te staan in Moskou over 2 weken. Dus, Het zou kunnen dat er voor die tijd hier nog een ander wedstrijdje is, hè? Over 200 kilometer. Kriebelt dat bij jou? Ja, zeker. Zou je daaraan mee kunnen en willen doen? Absoluut. Waar hangt dat vanaf? Ja, nou, ik zou graag hebben dat het dan na het WK georganiseerd werd. Ja, dat zou het mooiste zijn, maar ja, als het nou volgende week maandag is. Ik denk dat ik dan meedoe. Ted-Jan Bloemen, Nederlands kampioen allround. Hek het dus echt hier aan. En zocht dat Arjan Stroetinga en Jorrit Bergsma, die laatste is titelverdediger, alleen nog ervan terugginnen. En de beide mannen die bouwen een voorsprong op. Die houden het tempo heel hoog en de rest kan alleen nog maar op eerbiedige afstand volgen. En zo zal de wedstrijd ook naar de einddag gaan. En dan zoeken we Arjan Stroetinga op kop, daarachter Jorrit Bergsma. En het is Arjan Stroetinga die de nieuwe Friese kampioen is. En Jorrit Bergsma wordt tweede voor Peter Nauta op een derde plek. Arjan Stroetinga, lokwenske. Want ja, daar is er dan de Friese titel. Ja, zeker. Hartstikke mooi. Is die mij van? Want ja, het weer wel een afvalkoers, Joert. Ja, het voelt op zich wel mij. Ik rijd wel lekker, dus ja, het voelt wel mij. Ja, net iedereen had de finish hellen, door wel, maar die ploegmaat. Maar dan moet hij op de onderling even uitvechten. Ja, maar we wonen ik net, we kwamen er helemaal de hek niet rijden, zeg maar. Dus nou, het is wel goed zo. Brons maximaal? Ja, denk ik wel. Ja, die jongens die krijgen nog een stapje hoger natuurlijk. Maar ja, wie weet, Elfstedentocht kan iedereen winnen volgens mij. Goud en zilver, dat ligt erop. Ja, het is een titel, de wereldtitel in Friesland. En ik vind het onbegrijpelijk dat mensen er net binnen. Nou, een aantal van die mannen win je wel. Nee, alle jaar winnen ze. Alle jaar winnen ze er. Maar
Goud en zilver is natuurlijk prachtig, maar dat Bob de Vries er binnen jaloeren aan had, is minder. Ja, bist als trainer altijd krijg bezwaar om datgene wat net goed is, zeg maar. Dus je bent meer met de verliezers bezig dan met de winnaars. En Bob heeft een blessure, een lastige blessure. En ja, daar zijn we druk mee aan de slag om dat goed te krijgen. Ja, Peter, Bob de Vries, op papier een van de absolute topfavorieten. Ja. Die liep het nou misschien wel voor te vallen. Ja, nou, ze zal nou alles eraan doen natuurlijk om hem fit te krijgen. Als je dat 1K denk ik net rieden. Nou, als het echt een serieus, nou, je hield het site serieus, dan denk ik wat er wat aan de hand is. Dus het is nou zaak voor Bob om die poort zo goed mogelijk te krijgen voor die enige echte wedstrijd. En ja, dan kennen we natuurlijk gewoon weer van voor en maart van. Ik weet niet of we dan nog misschien links en rechts wat verdoofd worden kennen de eerste periode. Maar dan maar de spuiting. Ja, dat weet ik net. Ik ben geen fysio. Maar als het maat, dan doet hij dat. Nou, ja, ik kan me haast net voorstellen dat je het net doet als sporter. Dit is voor hem de kans om eventueel die wedstrijd te winnen. Want hij is een van de absolute topfavorieten. Dus ja, ik denk dat de daar wel 2 maanden voor gestrekt lezen wil dat maat. Dat is toch wel die in. 100% zeker, ja. Nog even over dit FK, want dat zijn natuurlijk fantastische beelden daar bij Hielpen. En er was ik zo in een van de reacties, elke nier kan het hier winnen. Is dat zo? Kan elke nier winnen? Want ja, de bandploeg is op papier en ze winnen helemaal volledig. Toch 4 waren de sterkste. Dat is echt de reden waarom Douwe de Vries de Big net bij wie. Nou goed, Douwe had dat misschien aangrepen omdat die ploeg daar compleet is. Dat weet ik net. De BAM is natuurlijk al jaren de meest dominante ploeg, maar 4 waren de meeste overwinningen. Dus dat spreekt Savisa voor hun, maar ja, je kan altijd van ze winnen. Ze hebben net alles gewonnen dit seizoen. Maar ik werd 1 en 2, ik bedoel, ze zijn oppermachtig. Ja. Als ze willen en ze staan elke wedstrijd in hun sterkste formatie, ja, dan winnen ze een jochen van de 10 wedstrijden. Dat doen ze nou wel haast. En zoals je het, ja, ik vind het prachtig dat de jongens er binnen en krijg wat Jilt zei, de wereldkampioen in Friesland. Nou, een Friese titel als echte Fries, dat zei je al wat. Maar vreeg het Jilt misschien net te volle? Ik bedoel, het is een drokprogramma, hebben we het niet correct doorgehoord. Hoe doe je dat in jochens zo'n 90? Dan komt er een oversterren toch door. Ja. Was dan alles rieden of is het bewust gewoon wedstrijden lezen? Nou, er is wel mijn het gevoel in die holle van hij kan komen. Dus daar was misschien een Nederlands kampioenschap hest en wist dit is de laatste van deze winter. Kan je wel helemaal lekker rijden. En ja, dat heeft geen zin als hij in de 20e positie zit. Dan kan je dus maar de handremmer op. Dat soort dingen doe je wel. Maar je wil overal wezen. Er is niks ergers dan dat je jongens de studio spot aan dorst en doosjes stuurs. En in maten hebben een wedstrijd in Maasland of in Aankerveen als daar hier ding. Dat is voor een rieder verschrikkelijk. Dus daar was het eigenlijk oerlijk bij wezen. Ja, daar was erbij wezen, ja. Is er trouwens Dirk Buitenzorg? Ja, zeker. Wie kent Dirk Buitenzorg net? Ilke Cruze heeft hem toch in opleiding? Absoluut, ja, want het winterwaar hoort net alleen nog meesken in de besnijing. Ek bisten hebben we ermee te krijgen. Uw eigen Dirk Buitenzorg Big Leagues. De training zit op tijd wat op een leeg pitje, terug de vroost, maar dat betekent net dat alles voor Slijn stil zit. En boppen dat hoorde ik de fans uw Dirk in de gaten. Want er wie een mooie verrassing. Post jongens en dan dik pakket voor Dirk. Weet je wat dat is? Krachtvoer. Nee, jongen, dat is een helter. Met zijn eigen naam erop. Nou, dan maakt de voet maar even heen, hè? Ja, maar ik breng er alleen heen en dan kan ik voortaan zien hoe er hem door de winter heen slaagt. Tom maar even trainen? Ja, we kunnen wel even trainen, sure, want het plakt net, de sneeuw, het is mooi droog. Je kan er ook geen sneeuwband van maken, dus dan heb je niet dat die klompen onder de hoeven in, want dan kan je eigenlijk net rennen natuurlijk, om je lol op zo. En de ondergrond, omdat er dus sneeuw in zit, is dit, het is wel hut, maar er lijkt een mooi poeienlaag hierheen. Dus daar kan je wel op rieden. Wetter. Wetter? Nedig. Ja, alle wetterbakjes zijn beversen. Ja, zet toch gewoon toast. En dan wordt alles met de hand. Alle keer met ammetjes. Tjurres. Zo. Voor de Siergist, Sjoukje, ja, er is een fan van Dirk uit Waanste Zweg en die had dit bezwaar bij ons. Dus, Nou, met twee zien wat het is. Aha.
Zo. Dat is een hele mooie. Dirk staat erop. Oh, dat is wel een hele mooie. Die doet wel liek om. Zo gezegd. En hebben we hier zo Chris. Nou, zie nog mooier. Is dat mooi? Hartstikke mooi. Nou, daar gaat ie. Daar gaat ie. Door de snieën. Hoe gaat het, Sjoukje? Ja, gaat hartstikke goed. Mooi werk. Is het koud? Ja, hartstikke koud. Dit is koud, ik heb het haast al wel warm. Hij vindt het hartstikke leuk. Hij is gek op sneeuw blijkbaar. Hij teelt mooi zijn vottenheug op. Hij vindt het wel leuk. Kist alle hinders nou gewoon zat trainen? Nee, net alle keer. Nee, net alle keer. Ik heb er 2 bij die hebben zo'n hekel aan hudden en snieën en aan kjeld die rennen gewoon net. Dus die kan ik wel voor de karren zetten, maar die verzetten geen stap. Maar Dirk die jouwt er niet om. Dirk jouwt er niet om. Want is het wat een winterhinder of net? Volgens mij is het een all-weather hinder. All-weather? Ja. Hij doet het altijd? Hij doet het altijd. En na de training nog even lekker boetenwatje. Maar dan liet Dirk zien ondogense kant ook nog even zien. Zo, Dirk op het ijs. Hij stekt het ijshoer naar een oorstikkel aan. Nou, het hoort een hazen, maar dan geen hinder. Maar help van elke kruis wordt Dirk uiteindelijk weer vangen. Nou, als Dirk hoort het ijs, dan kan hij al sterren toch wel komen. Ja, hij kent wel gewoon terug in. Even schrikken? Ja, die wil je even schrikken. Maar ja, goed, die heeft de hele steeds dacht ik inhalen. Dus ja, het is leuk dat er dat even probeert natuurlijk. Maar om zulke fratsen vat te komen, maar Dirk toch maar even aan de orenkant het laan in. Nou, dan doet hij het vast net nog een keer, want dat is krijg iets breder. Wat is het? Ja, Dirk Buitenzorg. Nog eventjes waarom naar de passenconferentie van de Moorn, Peter. Want ik wie eens, mijn gevoel van de passenconferentie, wie eens positiever, doet ik er eigenlijk weer voortgaan. Want ja, vooral het zuiden van de provincie, dat ziet er eigenlijk net echt geweldig uit. Nee, nou, dat zal ik echt weer wijzen. Ik ken er net door oordelen, want ik ben er net wijs. Dus dan moet je de meesten geloven die erover praten. Ik kan me er iets bij voorstellen dat zij daar waar twijfel is, extra twijfel saai misschien om de boel wat rustig te houden. Maar, zullen we even jaren wat de ijsmaster zei, Jan Oostenbrug? Alleen de zwakste schakel bepaalt uiteindelijk hoe sterk een ketting is. En die zwakste schakel, en dan zoom ik even in op één van die schakels, is het Slotermeer. Voor u allemaal bekend, een breed water tussen Woudsend en Sloten. Het rioolhoofd van Sloten is nog niet in staat geweest om het meer over te steken. Sterker nog, het rioolhoofd van Balk is door het meer gezakt. Hij zat op 10 centimeter ijs en 2 meter verderop lagen 2 centimeter ijs. Ja, dus ja, het baart mij eigenlijk wel enigszins zorgen. Ja, maar ik denk dat dat ik goed is. Dat ik wel hun doel is. Hopen dat er wat weinig mensen komen op die gebieden. De voorzitter heeft wel heel duidelijk aan dat het noorden zou wijzen zo, of de rest zou wijzen zoals het noorden zou het zijn, dan hier er een mooie oorbaatje kwam. Dus dat houdt in dat we 3-4 dagen wat het noorden betreft het er ook in kan. Dus nu is het hopen dat er geen sneeuw meer komt en dat ze binnen 3-4 dagen de boel er vrij krijgen. Dan denk ik dat de kans nog steeds hartstikke groot is. Ja, want hoe wie het in joggetje zo en joggen toch? Want doe wie de problemen eigenlijk ook in het zuiden van de provincie. Ja. De Luts, daar bij Balk, wie doe echt, nou ja, dat is zelf wel heen wie dramatisch. Ja, dat ijsdikte weer prima. Ja. Dus dat wie het probleem net. En heb ik wel gelet, maar er zit een enorme brede squadron van 2-3 centimeter. Dat is juist wel mooi. Dan is het wel mooi, dat klopt inderdaad. Daar kan je dan nog een keer omheen rijden. Ja. En wij gingen gelukkig nog hier met zijn lampen op de hollen in een groepje van zo'n. Dus dat scheelde echt wel. Maar wij hebben toen echt volledig route gewoon goed rijden kennen.
Oké, nou Peter, tieren dank van die komst naar de studio. Want ontzag hier deze boppenslag. Van morgen is het de rest van de week alle dagen een Alverstede café om kwartier uur 4. En dan praten we Jo Versloin bij hoe de Alverstede tocht. En Peter is er dan ook weer alle dagen bij, hè Peter? Ja, helemaal. Alsjeblieft. Van nou nog een hele gezellige jong. Dag. Het ligt er niet aan ons. We gaan ervoor. Ik ben heel blij dat jullie gekomen zijn om dan te horen van ons vandaag hoe het erbij ligt. En we gaan voor de hoofdprijs. Maar dat zal de natuur. En de natuur regelt hier alles in deze wereld. Het is vandaag volle maan. Nee, morgen is het volle maan. En dan gaan we kijken wat die maan gaat doen. Slaat hij om naar de goede kant en houden we de wind in het oosten. Ben ik de grootste optimist van Friesland. Dankjewel.